maar zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorden wie live, Noorden wie live, Noorden wie live, maar Willem. Wat is er nou zo bijzonder aan deze trui dan? Ja, want stel alleen maar sneeuwvlakjes op. Ja, ik snap het niet. Nee, de rendier, dat is er van al. Ja. Nou, Die is vlothup. dan ga ik er maar uit dan. Ja. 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 Ga je het proberen? Ja, dan moet je dat maar even op film zetten. Dat is heel belangrijk. Je moest hem gewoon beet houden. Ben je al ontfilmd? Ja, dit is de eerste keer dat Afke Nienke ontfilmje is. Ik bel hier nou de Lauderkrant op. Oh, dus. En dat vind ik wel nice. Wat vind je het Tje Willem, Afke Nienke is ontfilmd. Ja, ik sta hier in de garage van Omroep Friesland. Het is lekker warm. Dan beveiligt de Ruud net van de wijn. Hij is goed hoe nooit dacht. Dit is weer een vlag. De enige echte Noorderwienvlag. We maken er weer wat van. Like en delen maar even. En het is echt helemaal geweldig dat je me zegt. Ik ben naar de kapper geweest, ze krek. En dan maar een oren verlien. Dus speciaal voor Noorderwien live naar de kapper. Nou, wat willen we dan meer? Dikke prima! Geloof zij dit daar komt. Geloof zij dit daar komt. We hadden alles, Jacob Laverman, de professionals, hartstikke leuk bekend. Bank is bezet, hè? Ik wil wat. Ik zit nog in de kant, nou kijk ik helemaal. Dit is al Rodi afgeniet. Nou, ik doe je van alles leren. Het ligt er maar op. Maar dat karken dat wiebelt en wabbelt wat. Het past net helemaal. Ja. Nou, het kan bolsite ziet ze. Ja. Geen al, want het kan alles zijn. Dus. Ja, dus. Dan mag het nou weer in. Ja, maar dat lukt dus echt wel. Aan te trekken? Ja, dan. Ja, oké. Sure. Ik weet niet of die groot genoeg is, jongens. Ik ben een grote mevrouw. 1, 2, huppatee. Oh. Sloza. Nee, het staat heel Hartse mooi. flats. Ja, geweldig. Ik heb nog nooit... Staat die mooi? Ja, Staat die mooi, hè? Tje, nou, Op tv best, maar even zien hoe ik eruit zie. Een beetje oud, hè? Maar ja? Ja, valt wel mee. Bist je ooit nog op televisie geweest? Ja. Weet dat? Hoe heet dat? De Jeugdjournaal. Ja. Jeugdjournaal? Ja, ik heb een carrière bij mijn band. Maar de NOS ik nou. Ja. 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 Van Omroep Dit neemt ze net op hoor, dit neemt ze er alweer op. Oh, Ja, oké, ja. die had de bedoeling. Nou, de ploeg van Samenloop voor Hoop in. Jestemar. En wanneer? 24, 26 maart 2018. Net de 4. Nee, net de 4. En Jim, zie je nog mensen die... Mij u's 24 uur lang wandelen willen, rennen willen. En een ploegmeidje die rennen wel. 15 mensen in totaal. En dan 24 worden maar elkaar rennen. Ja. Ik wil ook wel een beetje meer. En ik wil ook wel een beetje meer zang erop. Oh. Ja, het moet alleen geregeld worden, hè? Waar is dit voor? Dit is de backstage vlag. Oh, oké. Van op Facebook. En wat levert u dat op? Dat weet je maar niet. Oké. Nou zo, ik heb de Christrui ook maar even onderdien. Want 22 november, dus vreed. Dan heb ik een Christconcert met Adrie de Boer, de warmte van december. En dat doen we in de dorpskerken van Samar, is heel mooi. Want het geld wat we ermee in binnen hebben, de helft ervan gaat naar het goede doel, God's Golden Acre. Je mag altijd komen, entree 4 euro, vol wat mooi. Wil je meer weten, als je dan even op de Facebookpagina. En ik zou zeggen, ontzettend, 2 goede Christdagen, Tawenske en natuurlijk een heel mooi uiteinde. En dat 2018 maar helemaal fenomenaal worden mooi. Nou zo.
Ja, ik vind het hele event hier heel goed past bij ons. Het is gewoon echt dansbaar. Mooi. Tegen je. En dan maar erom. Ja, nog maar er even niet een keer hoor. Van de vlag. Dit is mooi voor Facebook. 1, 2. Yeah!